Een heel goede avond. Ons land en verschillende andere landen proberen landgenoten te evacueren uit Soedan na zware gevechten daar. De vakbonden in de retailsector plannen een nationale actiedag na alweer een mislukt overleg bij de Leize. En voor het eerst in 20 jaar openen de quadrilateres van het Brusselse Zuidstation de deuren voor het verjaardagsfeest van Dancing Fuse. Verschillende landen zijn bezig met of staan op het punt om landgenoten uit Soedan weg te halen. Daar raakten het regeringsleger en een rivaliserende militie, de RSF, slaags. Ons land wil zo'n 36 mensen uit Soedan repatriëren en doet daarvoor een beroep op Frankrijk. In Saudi-Arabië zijn intussen de eerste vluchtelingen aangekomen die eerder vandaag uit Soedan waren vertrokken. In Port-Soedan gaan zo'n 200 mensen aan boord van een schip richting Jeddah in Saudi-Arabië. Ze ontvluchten het geweld tussen de strijdende partijen in Soedan. Het gaat vooral om Saoedi's die in Soedan wonen of werken, maar er zitten ook mensen uit Pakistan, India, Canada en Bulgarije tussen. Ook andere landen zijn gestart met een gecoördineerde evacuatie van landgenoten. Zo stuurde Zuid-Korea al een militair vrachttoestel naar Soedan om zo'n 25 Zuid-Koreanen te evacueren. De VS en verschillende Europese landen plannen hetzelfde de komende uren en dagen. In de hoofdstad klonken vandaag geweerschoten, ondanks een wapenstilstand die werd afgesproken voor het einde van de Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين المواطنين الشرفاء تمر على بلادنا هذا العام مناسبة عيد الفطر المبارك وبلادنا أصابها جرح بالغ. Buiten de hoofdstad Khartoum lijkt de situatie kalmer en kan het suikerfeest toch samen worden gevierd. Het is door die rust dat de evacuaties nu mogelijk lijken. De onderhandelingen bij supermarktketen De Leize zitten nog altijd muurvast. Vandaag was er opnieuw overleg tussen vakbonden en directie met een sociaal bemiddelaar. Maar dat heeft geen enkel resultaat opgeleverd. Zoals bekend wil De Leize zijn winkels overdragen aan zelfstandige uitbaters. De vakbonden zijn het daar niet mee eens, omdat ze vrezen dat het personeel minder zal verdienen en slechtere arbeidsomstandigheden zal hebben. De directie is niet van gedachten veranderd vandaag. De vakbonden zijn enorm teleurgesteld. Ik denk dat het voor ons heel belangrijk is dat we nu de acties nog gaan verscherpen. Ook al is het moeilijk, omdat al hebben we toch deurwaarders die naar de piketten komen. Wij gaan de acties verscherpen. We gaan ook kijken verder op sectorniveau wat we kunnen doen. Maar het is voor ons te belangrijk om hier echt wel het overleg op te eisen, om hier verder te kunnen discussiëren. Dus we hopen dat alsnog de directie tot inzicht komt. Ik denk dat wij niet anders kunnen dan actie voeren. Maar het wordt natuurlijk ook moeilijk om winkels te sluiten met al dat deurwaardersgedoe. Dus moeten wij inventief zijn. En ik denk dat wij zullen moeten overschakelen naar een plan B. En dat is een massabetoging. Ook vandaag zijn deurwaarders uitgestuurd dus om stakersposten aan supermarkten van De Leize in Gent en Aalst te laten weghalen. Het gaat om vestigingen die De Leize zelf uitbaat. 100 miljoen euro voor verbouwingen. Maar ze hebben geen geld om ons uit te betalen. Verbolgen luisteren vakbondsmilitanten bij De Leize in Wondelgem naar een videoboodschap van de grote baas over de toekomst van hun supermarkt. Notre conviction est que seule la conversion de tous nos magasins intégrés à magasins affiliés permet de répondre aux défis qui nous font face. Ook vandaag weer heeft De Leize deurwaarders uitgestuurd om stakingsposten tegen die plannen weg te halen. We waren verwittigd dat de deurwaarder op komst was en we hebben eigenlijk de eer aan onszelf gehouden. We hebben vrijwillig het piket verlaten en alsnog is de deurwaarder langsgekomen en hebben zij ons een dwangsom opgelegd van 1.000 euro per klant dat we de winkel verhinderen. Dus dat is echt wel machtsmisbruik en dit zal zeker de gemoederen niet bedaren. Allemaal samen, hey, hey, hey! En allemaal samen blijven ze daarom ook strijd voeren tegen de plannen en staken zolang het nodig is. Wij kunnen dit hier lang volhouden, maar we zullen dus iedere keer moeten opletten als we een deurwaarder zien afkomen. Maar bon, dan is dat dan maar zo.
Ja, na het mislukken van het zoveelste overleg met bonden en directie bij Delhaize willen de drie vakbonden in ons land van de retailsector binnen enkele weken een nationale actiedag organiseren. Wanneer, dat is nog niet bekend. Vrijtijdsorganisatie Passar heeft vanmorgen de campers en caravans van haar leden gratis gecontroleerd in verschillende autokeuringscentra samen met de federale politie. De organisatie wil zoveel mogelijk reizigers veilig de weg op laten gaan als ze straks op vakantie vertrekken. Een vaak voorkomend probleem blijkt het gewicht van de voertuigen. Een 70-tal eigenaars van campers en caravans daagt hier in Kondig op om hun voertuigen te laten controleren. Als eerste checkt de federale politie de boorddocumenten. Maar het zijn niet de documenten die de eigenaars kopzorgen baren, wel de kilo-kwestie. Ik heb er al heel veel wilde verhalen van gehoord, van accessoires, gelijk als de luifel of een schotelantenne, dat ze die er pas opzetten nadat ze naar de keuring zijn geweest. Dus eigenlijk zo'n beetje frauderen om toch dat gewicht heel laag te krijgen. Ik moet er blijven inzitten, zeker. Na een check van de banden, gasflessen en gewicht, dat in de meeste gevallen de 3500 kilogram niet mag overschrijden, volgt dan het verdict. Er zit er nog 120 kilogram onder. Dus, en ik ben geladen alsof op reis te gaan. Alleen de koelkast, het eten zit er nog niet in. En dan mijn vrouw. Maar dat gewicht moet ook meetellen. Maar dat kan nog net. Ja, dus... Ik ga reglementair op weg kunnen gaan. Vier gedetineerden zijn nog altijd spoorloos na hun ontsnapping uit de gevangenis van Saint-Hubert in de provincie Limburg. Zes anderen zijn wel weer gevat. De groep had met een slijpschijf een gat in de omheining gemaakt. Saint-Hubert is een laag beveiligde gevangenis. We staan aan de oever van de Vesder. Eerste vaststelling, we zien geen vissers. Het is jammer, omdat we leven toch als visser voor de rivier, voor de natuur, voor alles. En, ja. We vragen niet om geld te krijgen, maar om een rivier herstellen. Door de overstromingen in de vallei van de Vesder in de zomer van 2021 is er niet alleen veel schade aan gebouwen en wegen, maar ook aan de natuur. In de Vesder zelf is veel vis verdwenen, oevers zijn vernield en de bedding is verstoord. Een vissersvereniging trekt nu aan de alarmbel. We kunnen hier de ogen zien van de eieren van Blankzalen. Ze komen uit. Kijk, dat is, kom uit van de eieren. Het is de vissersclub Ligue Royale des Pêcheurs de l'Est die de vispopulatie in de regio in stand houdt. Uit vrouwelijke vissen duwt de kweker voorzichtig eitjes en hij bevrucht die met hom, sperma van een mannelijke vis. Zo worden hier tienduizenden vissen gekweekt om weer in de natuur uit te zetten, onder toezicht van dierenartsen, zodat de genetische lijn bewaakt blijft. Voor ons dat was misschien de laatste vlagzaam van de Vesder dat we hebben hier. Ja, omdat met de overstroming, vlagzaam is een visser die blijft ter plaatse. En met de stromen zijn veel die waren uit, die waren dood enzovoort. Vissen kweken is één ding, maar de Vesder zelf is ook verstoord. De stroming en machines hebben de paaiplaatsen vernield. Maar er is hoop. We vinden terug een beetje forel terug. En ik denk dat dat zal nog 5, misschien 10 jaar blijven, omdat... De politiek moet iets doen voor de rivier. We moeten aan het rivier werken. Na meer dan 80 jaar komt er een einde aan het mysterie van de Montevideo Maru. Een Japans transportschip dat in volle Tweede Wereldoorlog tot zinken werd gebracht door een Amerikaanse duikboot met aan boord meer dan 1000 krijgsgevangenen. Dat schip is nu teruggevonden voor de kust van de Filipijnen. Omdat het vooral Australiërs waren die aan boord zaten, gaat het om de grootste scheepsramp in de Australische geschiedenis. Hey. Opluchting bij het Australisch-Nederlandse onderzoeksteam dat sinds begin april op zoek is naar de Montevideo Maru, het gezonken transportschip. Even ervoor was dit zelfsturend onderwatervoertuig te water gelaten met speciale sonarapparatuur die de zeebodem scant. Tot deze beelden tevoorschijn kwamen op 4 kilometer diepte. Eerst de achtersteven van het scheepswrak en 500 meter verder de boeg. Geen twijfel mogelijk, dachten de onderzoekers, de naald in de hooiberg werd gevonden. En de data kwam op en we wachten 6 uur om de data te worden geprocessed.
En daar was. Zo zag het Japanse schip eruit, net voor het tot zinken was gebracht in 1942. Aan boord meer dan 800 gevangen Australische soldaten en 200 burgers die werden overgebracht naar het eiland Hainan. Een Amerikaanse onderzeeër was niet op de hoogte van de krijgsgevangen bondgenoten en vuurde een dodelijke torpedo af. This tragedy saw the single biggest loss of life of Australians at sea in our history. De zee zal ook de laatste rustplaats blijven van de slachtoffers. Het schip blijft op de zeebodem rusten. Nog in Australië is de acteur Barry Humphries overleden. Hij was 89. Humphries is de man die vooral bekend werd door het extravagante personage van Dame Edna. Die zogenoemde huisvrouw uit Australië had in de jaren 80 en 90 een eigen talkshow waarin ze internationale sterren ontving. Zoals hier nog een jonge Cliff Richard. Ze zag eruit als een opvallende drag queen in een tijd waarin travestieten nog niet zo vaak op het kleine scherm te zien waren. De acteur Barry Humphries speelde ook andere rollen, bijvoorbeeld in de film The Hobbit. Maar Dame Edna maakte hem beroemd tot ver buiten Australië en ook bij ons op de publieke omroep. In het gala van de Gouden Bertjes van 1994 kwam ze de show stelen. For those of you who don't know me at home, my name is Dame Edna. I'm a megastar and a millionaireess from Melbourne, Australia. And I'm here to bring our countries closer together. Isn't that lovely? And what an exciting evening this is, isn't it? It's a night of tension, of drama, of great excitement. And it's a very, very great honor for you to invite me here. Het is voor de wielerfans uitkijken opnieuw naar Luik-Bastenaken-Luik dit keer. Aan de vooravond zijn in Luik alle renners voorgesteld met als grote blikvanger wereldkampioen Remco Evenepoel. In volle voorbereiding op de Giro verdedigt hij in Luik-Bastenaken-Luik zijn titel. Het wordt zijn eerste wedstrijd dit jaar in België. Voor de zege zal hij het duel moeten aangaan met de winnaar van de Ronde van Vlaanderen, de Amstel Gold Race en de Waalse Pijl, Tadej Pogacar. En Evenepoel, die heeft er zin in. Il est là, le champion du monde en titre. Il est devant vous, c'est Remco Evenepoel. Hoe voelt dat om hier nog eens voor het Belgische publiek te staan? Het zal morgen wel een beetje impressionanter zijn en toffer zijn, want ik denk dat er nu nog niet heel veel volk is, maar vanaf morgen zal het wel iets anders worden. Door het wisselvallige weer is het plein niet volgelopen. Ook voor Evenepoel is het wennen na 3 weken trainen in het zonnige Tenerife. Ja, dat klopt. Een beetje tegenvallend, maar ik heb ook al goed gepresteerd in de regen, dus ik heb er geen bang van. Morgen kan hij voor het tweede jaar op rij Luik-Bastenaken-Luik winnen. Daarvoor moet hij wel afrekenen met Tadej Pogacar. Maar de honger om te winnen is groot, want ondanks zijn sterke seizoensbegin is het nog niet gelukt om te vieren in de regenboogtrui. Ik zou graag een mooie foto kunnen posten op mijn Instagram maandag of zondagavond. Dus morgenavond. In de wereldkampioentrui met de strepen die duidelijk te zien zijn in plaats van zo'n lederstrui erover. Dus we gaan er alles aan doen en we hebben er vertrouwen in. En ja, we hopen gewoon om de koers te winnen morgen. De vrouwen die moeten er morgen al heel vroeg aan beginnen. Ze gaan al om 8:55 van start. Er is 1 topfavoriete, Demi Vollering. De sterke Nederlandse kan Luik-Bastenaken-Luik voor de 2e keer winnen. Ze was al eens de beste in 2021. Vollering domineert tot nog toe de Ardense klassiekers. Ze pakte eerder deze week de zege in de Amstel Gold Race en de Waalse Pijl. Ze gaat morgen dus voor de hat-trick in de heuvelklassiekers. Vollering voelt zich best nog wel fris. Het is zeker een speciale wedstrijd en ik ben altijd heel erg gemotiveerd hier. Ik kijk er altijd heel erg naar uit en ja, dat ik de trip ook kan maken, dat is ergens in mijn achterhoofd. Maar ik wil vooral gewoon zondag, morgen, gewoon weer een goede wedstrijd kunnen rijden. De benen zijn nog altijd goed? Ik hoop het. Dat is altijd de eerste keer dat je een klimmetje oprijdt in de wedstrijd. Dan pas weet je het echt zeker. Maar ik ga er vanuit van wel. Ja,
Ja, vandaag en ook morgen organiseert de Brusselse discotheek Fuse een rave op een wel heel bijzondere plek. In de quadrilateres of grote ruimtes onder de sporen van het Brusselse Zuidstation. De club viert daarmee haar 29e verjaardag. Begin dit jaar moest de Fuse tijdelijk sluiten na klachten over geluidsoverlast van de buren. De stad bekijkt nu of de club misschien definitief zou kunnen verhuizen naar de ruimte onder dat Zuidstation. Het is een goed bewaard geheim. Onder de sporen van het Brusselse Zuidstation, achter deze poorten, liggen er grote industriële ruimtes met zuilen, de zogenoemde quadrilateres. 20 jaar lang hebben ze leeggestaan, tot dit weekend. Nu dansclub Fuse de ruimte ombouwt tot feestplek. Er was hier geen elektriciteit, er is hier geen lopend water. Het is hier niet gemaakt voor een club. Dus we hebben baars moeten installeren, stages, lichten, elektriciteit trekken. Extra veiligheidsmaatregelen met barrières enzovoort, dat mensen in geen dingen kunnen vallen enzovoort. Dus het is wel pittig om dat allemaal klaar te stomen. Met de rave party dit weekend viert Fuse zijn 29e verjaardag. Overdag kunnen feestvierders hier terecht. 'S Nachts gaat het feest verder in de club zelf, even verderop in de Blaasstraat. Maar de toekomst van de nachtclub is onzeker na klachten van buurtbewoners. Wij zijn nog altijd niet zeker dat we in de Blaasstraat kunnen blijven. Dus we hebben ook wel aan de Taskforce Nightlife hier in Brussel gevraagd van help ons naar een oplossing zoeken dat we hier in Brussel kunnen blijven. Dus op dat vlak is dit wel een testcase om te kijken wat er eventueel in de toekomst zou kunnen. DJ's en dansers zijn al enthousiast. Het hele weekend hier is volledig uitverkocht. Dat wordt een feestje. Vandaag kregen we regen vanaf het zuidwesten. Vannacht trekken de regenwolken stilaan weg richting Duitsland. En wordt het droog met brede opklaringen. In de Ardennen worden veel lage wolken gevormd. Temperaturen tussen 6 en 9 graden. Morgen starten we hier en daar nog redelijk zonnig. Maar al gauw komen meer wolken opzetten. En krijgen we regen, buien of mogelijk zelfs een onweer. Temperaturen tussen 12 en 16 graden. We eindigen met prachtig versierde praalwagens in het westen van Nederland. U ziet hier onder meer hyacinten, tulpen en narcissen. De parade bestaat uit 16 praalwagens. De optocht is 41 kilometer lang. Begint in Noordwijk en eindigt in Haarlem. Naast de praalwagens fleuren muziekkorpsen de stoet op. Morgen kan je de corsowagens nog bewonderen in de binnenstad van Haarlem. Ik wens u een heel fijne nacht. Ja.